Kenki Praxeri, een programma waar jongeren met elkaar van gedachten kunnen wisselen over actuele zaken. Goedendag kijkers, in het bijzonder jongeren daar thuis. Dit is nog eens Kenki Praxeri bij u in de huiskamer. U heeft de afgelopen afleveringen gevolgd, pittige discussies. En we weten zeker met het woord van God dat we uw praxeri, uw denken hebben veranderd over de onderwerpen die we hebben gebezigd. Vandaag is het thema carrière en bediening. En mag ik aankondigen? Niemand minder dan Jair Schalkwijk, onze professional vandaag. Ja, ik ben Jair Schalkwijk en het is een eer om vandaag hier te zijn. Misschien dat ik met een kort verhaaltje kan beginnen als we het hebben over carrière en bediening. Ik weet nog, toen ik zou slagen van de middelbare school, toen wilde ik heel graag naar de Bijbelschool gaan. Ik was net christen geworden en ik wilde iedereen over Gods woord vertellen. En mijn ouders zeiden, wacht, ho, voor je naar de Bijbelschool gaat, je mag gaan, maar je gaat ook naar de universiteit. Je gaat ook daar studeren en daar wat leren. Of je doet beide, of eerst de universiteit en daarna mag je zien als je nog naar de Bijbelschool gaat. Dus ik koos ervoor om beide te doen. En nu, vele jaren daarna, heb ik er eigenlijk geen spijt van. Omdat eigenlijk, ja, je leert van beide kanten. Zowel op de Bijbelschool heb ik veel mogen leren, maar ook op de universiteit. En als we het hebben over carrière en bediening, dan denk ik dat dat heel belangrijk is. Weet u, soms scheiden wij ons leven heel erg. Dit is ons kerkelijk leven, dit is ons gezinsleven, dit is onze financiën, dit is onze hobby, onze sport. Dat komt een beetje vanuit het Grieks denken, dat we eigenlijk ons leven verdelen. Terwijl het Joods denken heel anders is, daar ga je uit meer van het geheel. We zijn één geheel, ik ben Jair, het is Eliezer en je leven is ook één geheel. En eigenlijk zelf als we het hebben over carrière, dan is dat heel belangrijk. Omdat eigenlijk zeggen we, de carrière die het best bij je past, is eentje die vooral in lijn is met je ervaringen, met je opleidingen, met je gaven, met je talenten. Daardoor geloof ik ook niet dat het helemaal gescheiden kan zijn van je bediening. Want we hopen ook natuurlijk dat als je een bediening hebt, dat het ook zal zijn in lijn met je gaven, met je talenten. Misschien zelf je opleiding, je ervaring, je werkervaring, etc. Ja? Dus ik denk als professional hier dat ja, hoe dichter bij die zaken bij elkaar zijn, hoe beter dat is. Tegelijkertijd, elk mens heeft ook de wens om zichzelf te ontplooien. Het is een psycholoog Abraham Maslow geweest die een soort behoeftepiramide heeft gemaakt. Daaronder zijn je basisbehoeften. We hebben allemaal eten nodig, allemaal zuurstof. En helemaal boven is eigenlijk die zelfontplooiing van de mens. Dat elk mens, zegt hij, en dat klopt ook, heeft eigenlijk die behoefte om zichzelf te ontplooien. En carrière is natuurlijk een mooie manier om dat te doen. Om tot ontplooiing te komen, om je gaven, je talenten, wat je hebt gestudeerd in te zetten, om helemaal tot ontplooiing te komen. Maar ook natuurlijk in de kerk hopen we dat je volledig tot ontplooiing komt en de ruimte krijgt om dat in te zetten. En, dus het is heel interessant, deze twee onderwerpen die we eigenlijk hebben gezet als carrière en bediening. En ik ben heel benieuwd eigenlijk ook naar de discussie van hoe zien jullie dat? Als twee verschillende onderwerpen of meer als een beetje een verwevenheid tussen die twee zaken? Dat is eigenlijk waarmee ik graag wilde beginnen en ik wilde het woord aan jullie geven. Thank you, brother Jair. Het wordt inderdaad een pittige discussie. En zoals brother Jair zei, het zou juist idealer zijn als die twee dingen samengaan. Carrière en bediening. We gaan even naar een break en dan gaan we straks naar de debaters. Ik heb in het voorgesprek geproefd dat ze pittig zijn, dus het belooft wat te worden. We zien u straks na de break. Decide me hungry, full expecting you. Nang
Masrame kiwanipsa, masrame giyumi ati, giyumi sini, milib giyuwawa, ibri brosa me teki, ibri momenti me wiki, masrame kiwanipsa. Decide me hungry, full expecting you. Nangami herati, me I'm begging you. Alasan de ini me give you rest. San everyone through me ade in you. Masra me giyumi ati, me giyumi sili, me live giyuwawa, ibri brosa me teki, ibri momenti me wiki, masra me kiwanipsa, masra me giyumi ati, me giyumi sili, me live giyuwawa, ibri brosa me teki, ibri momenti me wiki, masra me kiwanipsa. Masra make you wanisa, Masra make you wanisa. Welkom terug. En nu het moment breekt aan voor ons debat, de debate. Mag ik aan u voorstellen, onze debaters. Links van mij hebben we Gamey. Vertel de mensen wie je bent. Ik ben Gamey Pinnes, ik ben een socioloog en ik ben ook lid van Chill. Thank you, socioloog. En rechts van mij hebben we Shamar. Ik ben Shamar, ik studeer op het Ewald P. Meijer Lyceum en ik ben lid van de Jesus Students. Jesus Students op Lyceum. Pittig. Alright. Gamey en Shamar, ik wil de stelling met jullie even bespreken. En dan gaan we gelijk in het debat. De stelling van vandaag, in verband met ons thema, carrière en bediening, luidt als volgt. Carrière en bediening gaan niet samen. Ik herhaal, carrière en bediening gaan niet samen. Ik zie je al fronsen, Gamey. De Bijbel zegt dat je niet twee heren kan dienen. Je gaat de een of de ander liefhebben, of je gaat de een liefhebben en de andere haten. Gamey, ik zag je fronsen, dus ik wil met jou beginnen. Ben je eens of oneens met die stelling? Ik ben niet eens met die stelling. Waarom? Omdat ze samen gaan. Reden waarom, als we kijken in de Bijbel, zijn er voorbeeldfiguren zoals Daniel, Jozef, ze hadden ook een carrière. En tijdens hun bediening maakten ze ook gebruik van hun carrière. In hun carrière was er sprake van hun bediening. Dus ik denk dat ze samen gaan. Als we praten over het dienen van twee heren, dan denk ik van, als je God op de eerste plaats zet in je carrière, dan is er geen sprake van twee heren, maar één heren.
Dus God op de eerste plaats. Sluit een beetje aan op wat onze professionals zijn, hè, broer Jair? Yes. Oké. Shamar, heb jij misschien een andere visie erover of ben je het ook eens? Nee, ik ben het ook oneens met de stelling. De reden waarom ik dat zeg is omdat je carrière is eigenlijk het maatschappelijke en je bediening is wat jij eigenlijk is hoe jij aan toegevoegde waarde kan zijn in God zijn gemeente. En een puur voorbeeld daarvan is David. David was een man die een bediening had toen hij speelde voor Saul. Maar later zien we dat hij koning werd. En in zijn carrière, in het koning zijn, heeft hij toch het land bestuurd net als hoe de Heer dat wilde. Dus hij stond in Gods wil toen hij koning was. Dus, ja, in zijn carrière. Dus carrière en bediening gaan samen. Ze gaan hand in hand als je ten eerste geroepen bent daarvoor. En ten tweede wanneer je alles doet conform God zijn wil. Maar toch, ik wil dan toch iets erbij voegen. De rest van de stelling zegt, je kan geen twee heren dienen. Right? Wat er soms gebeurt, is dat mensen aan een carrière beginnen. En wanneer het geld begint te vloeien, dan zie je ze wegtrekken van God. Of God de rug toekeren. Is dat dan niet het gevaar dat erbij schuilt? Jamie? Dan is er wel sprake van twee heren. Want zoals de Bijbeltekst zegt in Mattheüs 5, hè? Je kan niet van God houden, dan hou je ook van geld. Zoals ik al eerder zei, als God op de eerste plaats is. In Romeinen 12 vers 1 staat het zo mooi. Je moet je leven, je lichaam moet heilig, het moet een offer voor God zijn. En zo zal je God op de juiste manier dienen. In je carrière, elke besluit die je maakt. En je denkt altijd aan de Heer van God, wat moet ik doen? Dan denk ik van dat je de Heer op de eerste plaats zet. Maar als het komt om geld en je zet geld op de eerste plaats, dan is er wel sprake van twee heren. Wat doe je in zo'n geval, Shamar? Je vraagt God naar een carrière, je krijgt het en op een gegeven moment zeg je, hey, ik rijd langs de kerk, want ik heb belangrijkere dingen te doen. Weet je, dus mensen die juist eerder tijd besteden aan hun carrière, vandaar die stelling. Ik denk dat ze terug eigenlijk op de, als ik het was in zo'n geval, dat je terug op de plaats komt. Want sommige mensen hebben een carrière en beginnen geld te maken en verlaten God. Maar wanneer jij begint aan iets, de Bijbel zegt, voordat je begint met bepaalde dingen, met je plannen, moet je eerst met de Heer praten van, Heer, moet ik dit doen? Moet ik hierin stappen? Ben ik zeker? En wanneer je de Heer vraagt, als je dat werkelijk moet doen, if you really have to pursue it, gaat de Heer juist de wegen van jou eigenlijk bevestigen. Weet je, want wanneer mensen geld beginnen te maken, dan kennen ze God niet meer. Maar de Bijbel zegt, zilver en goud is van de Heer. Dus wanneer je de Heer ook betrekt in hetgeen, ga je zien dat de Heer bepaalde, hoe moet ik het zeggen, deuren voor je gaat openen die boven bidden en boven denken zijn. Deuren openen die boven bidden en boven denken zijn. Zilver en goud van de Heer. Jullie hebben mooie dingen gezegd hoor. Shamar, je zei, je zoekt de Heer en Hij opent de wegen. En Hij laat je zien welke richting je op moet gaan. Wat doe je dan met bijvoorbeeld christenen die soms bedenkelijke carrièrekeuzes maken? Hoe rijm je dat? Hoe kan je dan nog zeggen van hey, die persoon kan het nog steeds combineren? Ik denk aan bijvoorbeeld iemand die bier gaat zitten maken of iets dergelijks. Ik zeg maar wat hoor. Bedenkelijke carrièrekeuzes en je bediening of werken voor de Heer. Nou, ten eerste vind ik dat de Heer je nooit in een bepaalde situatie gaat plaatsen waar hij weet dat je weg van hem kan trekken. Hij gaat je altijd je linken aan een carrière, of hij gaat je altijd iets laten doen dat eigenlijk samenvalt met je bediening en ook samenvalt met zijn wil. Weet je, we zeggen allemaal zijn wil geschieden. Dus wanneer wanneer je nu een bedenkelijke carrièrekeuze hebt, of wanneer je erin stapt, dan neem ik aan, of dan weet ik dat de Heer je zodanige carrière gaat geven dat je denkt van wauw, het is iets wat misschien ben je niet een prof erin, misschien ben je niet echt ontwikkeld daarin,
Maar je gaat zien dat langzamerhand dat de Heer je toch gaat helpen om het te doen. Ja. En als iemand zo'n optie op tafel gelegd krijgt, want soms willen we snel een carrièrekeuze maken, omdat het geld misschien veelbelovend is of zo. En je maakt die keuze. Is er herstel mogelijk, Jamie, voor zo iemand? Ja, herstel is altijd mogelijk. En je gaat een keuze moeten maken. Kies ik voor mijn eigen wil, mijn eigen behoeften of voor de wil van God? En ik hou van een bepaalde tekst. Hè. Ik denk Efesiërs 1, vers 4 of 5, waar er staat: God heeft alles voorbestemd. En als we een relatie met God hebben en we betrekken Hem in alles, zoals er staat in Psalm 3, vers 5. En we hebben gekozen voor een bepaalde carrière dat niet samenvalt met Gods wil, kunnen we altijd teruggaan naar Gods hart om te zeggen van: Heere, ik heb hiervoor gekozen, maar ik zie van, dit is niet uw wil. Wat moet ik doen? En de Heer gaat altijd raad geven van, dit moet je doen. En het kiezen voor een carrière dat soms ook een keer kan ervoor zorgen dat je niet echt bezig kan zijn met je bediening. Ik vind van, het hoeft geen probleem te zijn. Je kan misschien 7/7 bezig zijn met je werk en dan toch kan je bezig zijn met je bediening. Want God heeft altijd een wil waarom hij je ergens plaatst. Als je daar bent, misschien wil God dat je voor iemand bidt die genezing nodig heeft. En daarom zie ik geen probleem erin als iemand in de politiek is en die persoon is uren bezig met zijn of haar carrière. Ja, ik ben blij dat je dat ook over politiek aanhaalde. In het voorgesprek zei je dat eerst wou je niet, maar nu sta je er open voor. Omdat je ziet dat je bepaalde talenten hebt en God opent bepaalde deuren voor de politiek. Want dat is ook actueel in Suriname. We hebben de verkiezingen pas achter de rug. Het was een debat ook in de christelijke gemeenschap. Kan je dat soort dingen combineren, politiek en bediening? Net als hoe ik het voorheen zei, als je geroepen bent daarvoor is het veel makkelijker. Maar beide sferen zijn anders. Maar ik denk niet dat je beide sferen bij elkaar kan mengen. Maar één persoon die God heeft geroepen kan wel impact maken op dat gebied. Een voorbeeld daarvan is Daniel. Daniel kwam hij was in ballingschap en zo. En hij kwam plotseling in het paleis en hij was plotseling de raadgever van de koning. Weet je, hij had zijn bediening, toch, maar hij was toch bezig in het paleis. Weet je, dus Daniel is een mooi voorbeeld daarvan. Dat is wat ik zei. David is een mooi voorbeeld daarvan. Zijn mannen die in de politiek zijn gestapt, waren gestapt en toch een verandering hebben gebracht in het hele systeem. Dus ik geloof wel dat wanneer je geroepen bent daarvoor, dat God je zodanig gaat equippen, gaat je zodanig het vermogen geven, dat wanneer je erin stapt, dat je gewoon untouchable wordt en dat je gewoon een bepaalde impact kan maken, dat het hele systeem kan keren. Ook al is die carrièrekeus vies, of de perceptie erover dat het vies is. Even doorgaan met dat van de politiek, ja, let aan. Ja. Ook al is het vies, en dat zou men liever hebben, dat no go. Je bent christen, je bent de volgeling van Jezus, ga liever niet, want dat ding is vuil. Kan je toch ervoor kiezen als carrière aan en ook nog volgeling van Christus? Ja. Hij zei wat, twee sferen, ik begreep hem niet zo goed wat hij bedoelt van, die twee sferen kan je niet mengen. Maar we moeten niet vergeten, hè. Politiek is voor het land. Politiek is het maken van beleid. Het zijn de mensen met bijvoorbeeld corrupte mind die ervoor kiezen om het een verkeerd beeld te geven. En bij het geval van Daniel zie je van, ze hadden wijsheid en inzicht van de Heer om verandering te brengen. En daarom koos de koning voor ze. Maar als ze een regel maken dat tegen God gaat, gaat God altijd een weg creëren om zijn kinderen uit zo'n val te halen. Dus ik vind van die twee sferen kunnen bij elkaar zijn. Maar het zijn die mensen die het een ander beeld geven. Dus eigenlijk leg jij de nadruk op dus de persoons hart, wie de persoon is. Dus het is niet dat de type carrière dat het probleem is, in dit geval politiek. Maar de persoon, het hangt af van de persoons inborst. Heb ik dat? Ja, eigenlijk dat speelt ook een hele belangrijke rol.
Maar net als wat ik zei, de persoon moet geroepen zijn daarvoor en de persoons inborst, dat is ook heel belangrijk. Maar wat ik bedoelde met die twee sferen is dat het Koninkrijk van God is een movement. Weet je, en politiek is voor het land. Het Koninkrijk van God, het maakt niet uit op welke manier, gaat het Koninkrijk van God een land beïnvloeden. Wanneer er een gemeente is of wanneer er mensen zijn in een land die zeggen dat ze Jezus Christus dienen, wordt dat land beïnvloed door die mensen, omdat ze de levende God dienen. Toch? En het Koninkrijk van God houdt zich bezig met mensen, waarbij het mensen eigenlijk wint in zijn Koninkrijk. Politiek is voor het land, hoe je het land moet besturen. Toch? Dus toen ik sprak over die twee sferen, heb ik het over dat je die movement van het Koninkrijk van God eigenlijk niet kan, hoe moet ik het zeggen, samenvoegen met hoe je het land bestuurt. Of je bedoelt ondergeschikt stellen Ja. aan hoe je het land bestuurt. Oké, Ja. dat staat boven. Ja. Oké. Ik begrijp je wat hij dan bedoelt, een beetje beter? Ik probeer een beeld te krijgen van wat ik bedoel. Oké, wat dan? Als christenen, waarvan je verwacht, die gaan dus God op een waardige manier vertegenwoordigen in hun carrière. Het zij in de politiek, het zij in de business of wat dan ook. Right? Maar we maken toch een brokken. Of we houden, je had het over karakter, hè? Het inborst van de persoon. En die laten misschien steken vallen in hun carrière of iets dergelijks. Hoe zouden we daarop moeten reageren dan? Is dat sowieso een beetje teleurstellend? Wij als gemeente of? Ja, dus als christelijke gemeenschap, hoe kijk je dan er tegenaan? Oké. Ten eerste zou ik die persoon niet oordelen. Ik zou eerder toetsen, oké, dit zegt de Heer en die persoon heeft zo'n gedrag vertoond. En dan ga ik eerder voor die persoon bidden. En als ik de gelegenheid krijg vanuit mijn carrière, stel dat het een politiek vraagstuk is, oké, die persoon is een beleidsmaker, dan kan ik via mijn kennis wat evidence-based bewijs wijzen van dit bewijzen onderzoek en u maakt beleid dat corrupt is. En ik vind van dat het hoort niet zo, want u heeft een eed gedaan dat u dienstbaar wil zijn aan het land. Dus via mijn geloof en mijn carrière kan ik een samenvoeging doen van dit en dit, zo hoort het. Dus op die manier kan ik het wel aanpakken. Ja, want los van je verwachtingen in je carrière, als christen, als volgeling van Christus, heb je hogere standaarden. Misschien zelfs hoger dan dus het bedrijf of in die carrière waarin je zit. Zou jij dus dan ook naar zo iemand stappen en zeggen van hé, dit is een scheve schaats, corrigeer? Ja, dus eigenlijk de persoon terechtwijzen, ja. Nee, net als wat ze zei, de persoon niet oordelen. Maar even als ze in de gelegenheid wordt gesteld, als ik het ook was, zou ik ook de persoon zeggen van nee, niet op zo'n manier, maar op zo'n manier. Maar we zien dat wanneer bepaalde gelovigen brokken maken in hun carrière of zo, dan zien we dat er geen vertrouwen meer wordt gesteld in zo'n persoon. Weet je, en vertrouwen winnen gaat heel moeilijk. Dus wanneer je de persoon het juiste eigenlijk hebt bewezen, dat je eigenlijk de mensen ook eigenlijk zegt van nee, het zijn bepaalde brokken, zijn fouten, het zijn witte voetjes die de persoon heeft gemaakt, maar de persoon werkt naar betere dingen, betere keuzes en zo. Dus ja. Ja. Nu even naar de bedieningkant van die stelling. Bediening. Kan je effectief zijn in je bediening en ook nog een carrière op nahouden? Ga je misschien niet minder tijd hebben om te bidden, dat je minder salving hebt, dat je minder tijd hebt voor het woord van God om effectief te zijn in je bediening? Nou, als ik eerlijk mag zijn en zo, bediening is, als je God zijn kracht en zijn salving niet hebt, kan het draining zijn voor jou als persoon. Het neemt wat van je. Vooral bedieningen waarbij je continu met mensen bezig moet zijn, de vijfvoudige bediening bijvoorbeeld. Toch, er is wel een mogelijkheid, dat je ook effectief kan zijn in je bediening. Maar we moeten één belangrijk ding niet vergeten, dat is rust. Je bent bezig met je carrière, als het politiek is of het maakt niet uit als je dochter bent of zo. Maar
die tijd waar je rust nodig hebt is ook heel belangrijk. Toch, want je kan komen van het werk en bijvoorbeeld je moet voor mensen bidden en zo en dan ben je heel moe. Weet je, dus, En ook nog je gezin. en ook nog je gezin. Dus net als wat broeder Schalkwijk zei, van dat je gewoon één persoon moet zijn. Toch? De rollen verschillen bijvoorbeeld, want als je thuis bent ben je gewoon iemand, als je bijvoorbeeld in de gemeente bent ben je gewoon apostel, of als je op het werk bent ben je gewoon minister of wat. Toch? De rollen verschillen, maar één karakter. Dus ik denk dat je de Heer moet betrekken, hoe jij jezelf moet, niet jezelf moet verdelen, maar hoe je moet manoeuvreren op de verschillende gebieden met zijn kracht. Ja, met zijn kracht. Met zijn kracht. Burn-out. Gaming. Yes, ik denk van wel, ja. Oké, je kan nog Ja. steeds effectief zijn. Ja, Met een fulltime carrière. yes. Oké. Ik kan mezelf als voorbeeld nemen. Ik was sociologie-student, ik moest soms 6 tot 6 uur op campus zijn. En ik was ook werkende daar tussen die 1 uur en 4 uur. Op een gegeven moment moest ik mijn werk verlaten vanwege mijn rooster. En God creëerde een andere uitweg. Hoe? Via chill. Ik was bezig met mijn bediening. En 4 tussen 6 moest ik in de kerk zijn om mensen nazorgles te geven. En dat kon ik niet doen. Maar op campus kon ik mijn bediening wel bezig zijn met mijn bediening. En dat is via chill. God maakt altijd een weg. En ik heb erover nagedacht van God, als u weet dat ik uren bezig zal zijn met mijn carrière en ik minder tijd zal hebben voor mijn bediening, geloof ik dat God een weg zal maken waar je toch echt effectief bezig kan zijn met je bediening. We kunnen niet alleen bezig zijn in een kerkgebouw. We kunnen ook daar buiten bezig zijn. Dat vergeten we meestal. Meestal zitten we in het kerkgebouw en het denken van, we moeten alleen bedienen aan Gods volk. Er is ook een volk daarbuiten die ons nodig heeft. En het woord zegt duidelijk in 1 Petrus 4 vers 10 tot en met 15. 11 denk ik van, en ieder heeft een gave en dat moet je gebruiken om dienstbaar te zijn aan anderen. Dus ik geloof als God je geroepen heeft om op een bepaalde maatschappelijke ladder te zijn, gaat er een uitweg zijn om effectief bezig te zijn met je bediening. Dus mijn standpunt is, je kan toch wel effectief bezig zijn. Ook in je bediening. Ja. Met een fulltime carrière. Ja. Nou, best pittig geweest. We hebben het gehad over carrièrekeuzes. We hebben het gehad over controversiële carrièrekeuzes. Als dat, hoe we daarvan herstellen of als dat überhaupt aangeraakt moet worden door ons als gelovigen. We hebben ook gekeken naar de bedieningkant van de discussie. We hebben ook wat zeg maar richting nodig van onze professional. Dus ik wil hem erbij halen, broer Jair, om een beetje in te gaan op hetgeen dat we hebben bediscussieerd en ook een beetje te helpen om richting te geven aan die discussie. Broer Jair, u heeft de discussie gevolgd. Ja, hele interessante discussie. Ik denk dat het inderdaad weer komt op bepaalde aspecten die ik in het begin heb behandeld. Wat je vaak ziet, niet alleen bij christenen, ook bij niet-christenen, is dat het vaak moeilijk is om die balans te vinden in het leven. Dus als christen zeggen we balans tussen de kerk, tussen je werk, tussen het gezin, maar ook een niet-christen zijn balans te vinden in carrière en helemaal daarvoor gaan, maar het gezin. En nogmaals wat ik zei, voor de christen zou eigenlijk het beeld moeten zijn dat alle aspecten van het leven belangrijk zijn. Het kan niet zo zijn dat in je carrière je topprestaties levert, maar je gezinsleven verwaarloost van alle kanten. Ja, dan zouden we zeggen, dan is er iets mis eigenlijk. En toch zie je in de praktijk, het is natuurlijk makkelijk praten erover, maar in de praktijk waar je constant met mensen te doen hebt, zie je vaak dat men valt in een stukje disbalans. Dus met andere woorden, het is niet zo makkelijk om die balans te krijgen tussen die verschillende facetten. Ik vond het interessant in de discussie, omdat ook naar voren kwam eigenlijk van, ja, inderdaad, God centraal, maar dus God ook betrekken in alle onderdelen van je leven. Omdat wat we soms doen is, in de kerk betrekken we God natuurlijk. Soms in ons gezin, maar in onze carrière, hoe zit het daarmee? Als we het hebben over de politiek natuurlijk, zijn daar talloze voorbeelden van. Mensen die ik zelf ken. Ze zitten elke zondag in de kerk, ze horen Gods woord. Maar soms vraag je af van, ja, maar pas ook toe in de praktijk en in je carrière, wat je daar leert. En dat is dus ook niet zo gemakkelijk om eigenlijk diezelfde persoon te zijn
op al die verschillende fronten. Dat je vrouw niet zegt, hé, maar thuis is het een andere Jair. En in de kerk kennen ze weer een andere Jair. En in je werk een andere Jair. En nogmaals, het is makkelijk praten erover, maar in de praktijk schijnt het toch wel moeilijk te zijn. Maar dat is toch wel heel belangrijk. Er zijn 2 dingen die misschien voor de verdere discussie interessant zouden zijn. Heel toevallig mag ik vaak komen op mensen sterfbed. Ik ben niet alleen professioneel, maar ook heb ik theologie gestudeerd. En het sterfbed van zowel christenen als niet-christenen. En een van de dingen die altijd daar naar voren komt, tot nu toe altijd als ik daar ben geweest bij mensen sterfbed, is, maar wat heb ik betekend in mijn leven? Niet eens per se vanuit christelijk oogpunt, maar wat laat ik na? Wat heb ik betekend? Niet materieel, maar wat heb ik betekend? Dus ik zou dat ook heel interessant vinden van oké, als we een carrièrekeus maken, want net noemde je verschillende voorbeelden van carrières, is dat ook iets dat we zouden moeten meenemen. Van oké, vaak reflecteren we aan het eind van ons leven wanneer het te laat is om veranderingen aan te brengen in ons leven. Maar liever dat we nu reflecteren van ook in die carrièrekeus. Maar wat ik doe, hoe zinvol is dat? Wat laat ik na? En hoe belangrijk is dat? Want het is toch wel God die ons heeft geschapen. En ja, wat doen wij? En eigenlijk denk ik dat de crux is dat we te weinig tijd nemen om te reflecteren in ons leven. Zowel niet-christen als christen. Als het nou gaat om balans, als het gaat om God betrekken in verschillende facetten. Ik vind daarom zo mooi dat God eigenlijk als voorbeeld, maar daar kom ik een beetje op richting de theoloog, maar als voorbeeld zien we al in het begin van de Bijbel. God hoefde niet te rusten. Hij maakt de wereld in 6 dagen. Hij rust, maar als hij rust, reflecteert hij ook. Het is goed, het is zeer goed. Weet je, wij rusten soms op de zondag en we gaan misschien naar de kerk, maar we reflecteren te weinig. Maar wat heb ik betekend de afgelopen week? In al die facetten van mijn leven. Hoe is het gegaan? Hoe moet ik bijstellen? En ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Dus ja, misschien wat voer voor verdere discussie. Maar ik denk dat we hiermee ja, zeker wat voer. En ik keek naar de debaters ook. Zouden jullie ook daarop willen inspelen met vragen, Gamey? Voor broer Jair. Hij is ook een hele belangrijke professional op de universiteit. Ik ben benieuwd naar hoe hij dat combineert. Ja, mijn vraag is, hoe combineert u uw bediening in kerk bezig zijn, dan moet ik bediening in de kerk bezig zijn, en de masterstudie bezig zijn met bachelorstudie en gezinleven erbij? Dat lijkt wel veel. Ja. Ja, kijk wat ik denk hoor, dat we als kerk ook vaak nalaten, hè, is als we het hebben over carrière en bediening, nogmaals die integratie. Als mensen ook in de kerk bezig zijn, dan hebben we bepaalde verwachtingspatronen. Als je in de kerk bent, moet je dit en dat doen. Terwijl we vooral moeten kijken, maar wat zijn je gaven, wat zijn je talenten? Ja, wat voor werk doe je? En dat is, toen ik stage liep in Nederland in een grote kerk, had je een soort HRM-bureau in de kerk, een soort bedieningenbureau. Ze gaan kijken, wat zijn je talenten, wat heb je gestudeerd? Want als we mensen zetten in een bediening in de gemeente, waar ze volledig tot hun trekken komen. Als jij een goede cameraman bent, nou dan hebben we je op dat gebied nodig. In de kerk misschien. Ja, ik kan bijvoorbeeld juist goed doseren, goed lesgeven. Dus het spreken is meer voor mij. Maar ga me niet pastoraat laten doen. Ik weet, ik was een paar jaar voorganger. Maar ik zei ik ga geen pastoraat doen. Maar nee, maar de voorganger, hij moet pastoraat doen. Maar ik zei, we hebben andere mensen in de kerk die dat veel beter, ze krijgen er energie uit. Dus we moeten ook weten, waar zijn we goed, maar waar zijn we vooral ook niet goed. Omdat we vooral moeten gaan doen waarin God ons sterk heeft gemaakt. En natuurlijk moeten we werken aan de andere vlakken, maar als andere mensen beter daarin zijn. Ik moest denken aan mijn vrouw, ze heeft hospitality gestudeerd, ze werkt in de toerismesector, maar dat kan je heel goed in de kerk gebruiken. Want er komen ook mensen zondag, welkomstcommissie, et cetera. Begrijp je? En als je die link kan maken, dan is het fantastisch als gemeente dat we mensen inzetten waar ze goed zijn, waar hun passie is, waar hun enthousiasme is. En dan zal je zien dat die balans ook veel makkelijker gaat. Omdat we dan, als ik nou ben op het werk of als ik nou ben in de kerk, je doet iets wat je passie geeft, wat je enthousiasme geeft, omdat je op de juiste plek bent. Maar ook dat is niet altijd even makkelijk om mensen op de juiste plek te zetten, omdat we vaak in bepaalde vaste patronen denken in de kerk. Dit zijn de vaste bedieningen, et cetera. Tegenwoordig heb je mensen die met graphic designs fantastisch werk verrichten, et cetera. Nou, laten we die mensen in plaats van een gekke folder maken, de mensen inzetten bij wijze van spreken als we activiteit hebben. Dus daar moeten we veel meer van, zodat ook in mensen hun leven er een bepaalde lijn komt van, wacht even.
Alles is in lijn met wie God mij heeft gemaakt aan het eind van de dag en waar ik goed in ben. Dus ik denk als dat goed in place is, dan is die balans ook makkelijker te vinden. Maar nogmaals ook reflecteren. Omdat ik vaker ook met mijn vrouw zit van, is die balans er nog steeds? Of doe ik jullie tekort? Ja, moet ik misschien iets minder daar geven? Of ja, het is reflecteren. We waren laatst 14 jaar getrouwd en dan is het zitten, je geniet ervan, maar het is ook terug reflecteren. Wat moeten we aanpassen voor het komend jaar? En nogmaals, ik denk dat we dat vaker moeten doen. Want we zijn mensen, we maken allemaal fouten. Maar als je kan kijken eerlijk in de spiegel en zeggen, hier ben ik een beetje fout of daar ben ik fout. Maar hier gaan we aanpassen. Ik denk dat dat ons sterker maakt als mens. Ik heb een vraag voor u en straks gaan we ook naar Shamar. Durven reflecteren, want soms bij je reflecteren moet je harde dingen aanhoren. En harde beslissingen nemen om aanpassingen te plegen. Soms is dat een beetje moeilijk om te willen reflecteren en harde feedback te krijgen. Ja, nee, zeker. En ook eerlijk reflecteren. Hè? Want soms kunnen we heel oppervlakkig reflecteren naar onszelf. Maar heel eerlijk. Ik zeg altijd, als je iemand wil leren kennen, je hoeft eigenlijk niet met die persoon te praten. Maar ga 360 graden, kennen we ook uit de arbeids- en organisatiepsychologie, om die persoon heen. Ga met die persoons vrouw praten, die persoon zijn collega's. En dan krijg je een aardig goed beeld hoe die persoon functioneert. Maar ga liever niet met die persoon zelf praten. Omdat de omgeving beter kan beoordelen je gedrag en je functioneren. En als wij zo naar onszelf zouden kunnen kijken, zoals anderen ons zien. En nogmaals, het is niet even gemakkelijk, ja, maar ik denk wel dat daar de crux zit. Dat is ook het evangelie natuurlijk, hè, van eerlijk naar jezelf kijken. In de spiegel kijken. Ja, ik heb een vraag voor u. Wanneer u bezig bent met uw carrière en bediening, weet u bent zo bezig, heeft u toch tijd met uw persoonlijke relatie met God? Want sommige mensen zijn bezig met de dingen van God, maar dan vervaagt hun relatie met God. Dus heeft u nog tijd, of is er nog tijd in die drukte om persoonlijk bezig, intiem bezig te zijn met God? Ja. Ik denk daar komt die eerlijke reflectie naar voren. Hè? Ik vertelde, ik was een paar jaren hier voorganger. En misschien dat ik dat even als een carrière ook kan nemen, want dat is een soort van carrière. En op de duur ging het een beetje mis en we namen afscheid van elkaar, de kerk en ik. En toen kwam een periode van echt diepe reflectie bij mij. En wat eigenlijk ik ontdekte, was juist in de periode dat ik voorganger was, dat ik eigenlijk het minste tijd nam om God te zoeken. En juist die periode daarna, omdat je zo druk bezig bent, dit moet gedaan worden, dat moet gedaan worden, zus. En voor mij was het echt confronterend en eerlijk in de spiegel. En op de duur heb ik God bedankt dat hij me eigenlijk even van die positie weg heeft gehaald. Omdat ik dat nodig had om naar mezelf te kijken en zeggen van, zo kan het niet verder gaan. En nu is het echt, sinds ik geen voorganger meer ben, moet ik zeggen dat het veel beter gaat. Vanochtend nog, dan sta ik 4 uur in de ochtend op, niet elke ochtend hoor. Maar dat tijd nemen eerst met God. Je kan zo druk bezig zijn de hele dag, maar we moeten eerst energie krijgen van God. Tijd met God besteden. Maar het is niet zo makkelijk. Maar dat is weer die eerlijke reflectie. Hè? Want voor mij was het, juist die 5 jaar dat ik voorganger was, heb ik niet de tijd genomen om eerlijk in de spiegel te kijken. Ergens weet je wel van, zo moet het niet, Jair. Natuurlijk lees je Gods woord, et cetera, maar meer om een preek voor te bereiden. Maar voor jezelf. En dat is weer die reflectie. En soms moet God inderdaad even ingrijpen in ons leven. Ja, toch? Om ons te dwingen tot die reflectie. Ja, om ons te dwingen. Dus eigenlijk die twee gaan wel samen. Maar om die twee sustained en duurzaam samen te kunnen combineren, moeten we wel dicht bij God blijven. Ja. En zeker ook als het gaat om gewoon carrière in de wereld. Hè? Want ik heb zo vaak met mensen gezeten, ze hebben carrière, ik noem maar wat, in de casino-wereld, et cetera. Maar voor de mensen gaan de dingen goed samen. En nogmaals, ik wil niet oordelen over mensen, maar neem tijd om te reflecteren van, is dit wat God wil de rest van mijn leven? Dat ik zo'n carrièrepad kies. Ik ga je nooit zeggen, je moet dit doen of dat doen, want ga niet naar het werk gaan omdat je hier heeft gezegd, je gaat zuur naar het werk. Maar tijd voor reflectie weer. Je dient je ontslag eerder, dan zit je straks met aan het eind van de dag, aan het eind van je leven, als ik bij je sterfbed kom, wat ga je zeggen? Is dit wat je hebt betekend? Was dit echt wat je graag wilde in het leven, wat je wilde bereiken?
Natuurlijk moeten we voor onze gezin zorgen, we moeten geld verdienen, et cetera. Maar zelf Abraham Maslow, waarmee ik begon, zou zeggen, dat is maar een klein onderdeel, de onderste laag eigenlijk, dat je geld verdient met je werk. Het is meer van, wat kan je ook betekenen in je werk, ook voor andere mensen. En ook voor die wijdere samenleving natuurlijk. Heel ingrijpend, indringend, broeder Jair. Thank you, als professional. En ook de debaters. Ik heb genoten van de discussie. En de inzichten. We hebben het gehad over carrièrekeuzes. We hebben het, als die überhaupt samengaan met bediening. En heel belangrijk dat naar voren gekomen uit de discussie is die connectie met God. En ook dat die twee wel samen kunnen, maar je moet afhankelijk blijven van God om ze te kunnen sustainen en duurzaam te kunnen doen. Het is een mooi moment om te horen uit het woord van God van onze in-house dominee Danielle Dokman. Het blijft spittig. Eliezer, one more time. Thank you very much. Ik wil dat we even een beetje nadenken over deze twee onderwerpen. Think about something. Vanmorgen, toen ik in het verkeer was, ik reed aan de Henk Aronstraat, Gravenstraat, is er een man daar die kranten verkoopt. Ik ken hem vanaf ik naar de Graven sinds een dorpsschool gaat. Daar verkoopt hij krant. That's it. Is dat zijn carrière? Is dat zijn bediening? Could it be? Hebben we carrière en bediening misschien te ver uit elkaar gehaald, zoals onze broeder Schalkwijk ons daarnet gezegd heeft? Want wat is eigenlijk een carrière? Wat is een bediening? Is het dat een bediening alleen in de kerk geschiet? Alleen daar waar we kunnen zingen, preken, dansen? Of is een bediening veel breder? En is een carrière alleen een job outside of the church? Or is it something that starts way earlier? Ik denk, als we gaan opzoeken wat een carrière is, ook gewoon online, ga je loopbaan vinden. Het is een loopbaan waar je veel meer doet dan gewoon één job. One thing. In je carrière kan je vele bedieningen hebben. Not just that one thing. So I would pose to. Ik zal het voor jullie zetten. Dat jullie carrière al lang is begonnen. Vanaf geboorte. Wat? Vanaf geboorte heb ik een job? Ja, je eerste bediening en roeping is om kind te zijn. If we want this familieding om te werken, dan moeten we weten dat we allemaal een bediening hebben naar elkaar toe. In de family. En ook als kind. Om een kind te zijn is een roeping en een bediening. En dan wanneer we komen op het reflecteren gedeelte dat broeder Schalkwijk ons gezegd heeft. Hoe zijn we omgegaan met onze bediening en roeping als kind? In de familie. Om daarmee te beginnen. Want sommige van ons zijn nog steeds kinderen, maar we zijn pas zo lang. We hebben ze gewoon daar gelaten in Asiana. En we gaan nu focussen, want nu pas gaat mijn carrière beginnen. Nu pas gaat mijn loopbaan beginnen. It already started. Vanaf je geboorte. You were called in that family. Bij die twee mensen. Bij zo'n extended family. Ben je geroepen en heb je al daar een bediening. Die bediening begint niet pas wanneer je hebt gehoord van die profeet, of noem maar op, in de kerk. It started already. You were called already. Om een kind te zijn. En dan je loopbaan
Ga door, ga door. Want terwijl we nog kind zijn, onze ouders zijn nog in leven, dan worden wij ouder. En dan word ik een moeder en een vader, which is also een roeping en een bediening. We need to think about this. Om niet gewoon mensen voor te brengen in dit leven. Het is een roeping en een bediening. You need to think about this. What kind of a mother, what kind of a father. Een student zijn. My God is jong. Nu dat ik docent ook ben, begrijp ik dat het ook een bediening en een roeping is. Mijn gunststudenten kunnen soms zo verschrikkelijk zijn. Weet je hoeveel werk erin zit voor een docent om zich voor te bereiden om te komen? Dan zitten we als consumenten daar. Gewoon vertel me wat dat ding is. Geen enkel onderzoek gaan doen. Niet eens gaan onderzoeken. Vandaag gaan we praten over zo'n thema. In nog Lucas aan op nooit onvoorbereid. Vertel me wat dat ding is. Misschien moeten we onze percepties over carrière en bediening een beetje verbreden. Het is te eng, te strikt, waardoor we het zien als ik in de kerk ben, bediening, maar Tim stap gaat door zee, dan naar carrière tenno. Waardoor we niet kunnen zien soms, we hebben gesproken over David, dat David zijn koningschap, zijn bediening is. Het is zijn bediening en een deel van zijn carrière. Zijn carrière was al lang begonnen, kind. Daarna is hij schaapshoeder geworden. Daarna is hij verder gegaan om te komen in Saul, zijn huishouden. En het hij pleit om Saul te helpen. Te verhelpen van zijn pijn. Is het een bediening? Nee, dat heel traject, daar zit zijn bediening in. En dat is zijn carrière. Aan het eind is hij dan een dienaar van het heel volk en God. Want een koning, vanuit een Bijbels perspectief, moest het gezicht van God zijn op aarde. Het gezicht van God naar het volk. Ze hebben om een koning gevraagd terwijl God hun koning was. Gado tegi den loko na minai koning inaf apwang. Mateo apwang. Dan moet die wel het gezicht van mij voor je zijn. Dus zijn koningschap is zijn bediening en deel van zijn carrière. Dus dan komen we op dat ding van bedenkelijke carrières toch. Want hoe takatori van politicus zijn. Hoe kan je politicus zijn en dan ook bediening? Een politicus zijn is een bediening hebben. Je hoort dienstbaar te zijn. Niet alleen voor jezelf. Eigenlijk meer voor het volk en voor God. Want, en nu ga ik een beetje praten als Lutheraan. Als Lutheraan hebben we geleerd over de 2 koninkrijken van God. Martin Luther, niet Martin Luther King. Martin Luther King heeft zijn naam van Martin Luther. Die 500 jaar geleden geleefd heeft en ook een theoloog was en ook een voorganger was. Hij zegt, God heeft 2 koninkrijken waardoor God het kwade aanvecht in de wereld. Van 2 kanten vecht God het kwade in de wereld. De ene kant is de kant van de kerk. Is overtuiging door het woord. Vecht God het kwade aan. De kerk moet tegenstand bieden tegen het kwade. Daarom worden we soms de kerk militant genoemd. We vechten door overtuiging van het woord. De andere kant waarmee God ook het kwade aanvecht in de wereld, zijn door overheden. Dat is ook Gods hand. Want Paulus leert ons toch ook dat de overheid ook door God daar geïnstalleerd is. En dus de overheid is ook de andere kant van Gods koninkrijk. Want Traanufgado, waarmee hij het kwade aanvecht. En soms wordt het ook het zwaard genoemd van de oude tijd. Want als iemand steelt, wie komt eraan te pas? Is toch kwaad, gij zult niet stelen.
Maar gaan wij als christenen gewoon de persoon aftakelen of zo? No, de persoon gaat voor het gerecht. Na. De politie komt, is het kwade aan vechten. Both of them are kingdoms of God, or two hands of God. En God werkt in de wereld door deze twee handen, deze twee koninkrijken, via de kerk en via de overheid. Het probleem komt wanneer deze twee elkaar niet kunnen corrigeren, of wanneer één gehijacked wordt door die andere. Then we have corruption on a high level. Daarom is er verdeling van staat en kerk. Want wanneer de kerk macht van een zwart krijgt, zijn we niet altijd lief geweest. Kijk naar de geschiedenis. De eerste kerk, de katholieke kerk, was een staatskerk. En we hebben heel veel mensen achtervolgd. Ik wil dat we ook weer in onze geschiedenis gaan kijken. Want we waren er om elkaar eigenlijk goed te houden. De kerk moet kunnen zeggen, als de staat iets fouts doet, zouden we moeten praten. De kerk heeft ook een bediening voor de hele samenleving. Want wanneer we gaan naar Saul, wanneer we gaan naar Samuel, Samuel is vanuit de kerk, priester, profeet. En hij praat tot koningen, tot staat, tot overheden. De meeste profeten praten tot koningen, volk. Het is die ene hand die zegt, dat is fout wat je doet. Hij is vanuit de tempel, praat hij. Als priester, als mondstuk van God, een profeet tegen de staat, tegen de koning, Saul. En hij gaat de andere koning dan, als eigenlijk tegen vechten. Als weerstand gaat hij iemand anders. Dus hoe kan het dan dat we deze twee dingen zo ver uit elkaar hebben gezet? Dat die ene alleen in de wereld hoort en die andere dan ook alleen in de kerk hoort. Mijn carrière is al lang begonnen. En nu, op dit moment, is mijn bediening pastor en onderwijzer. Maar wie zegt dat het later ook niet iets erbij krijgt? Wie zegt dat het won't evolve? Wie zegt dat als ik 60 ben geworden, 65, en ik geen pastor meer van een kerk ben, dat het niet wat anders kan worden? Een mentor, noem maar op. Noem maar op. Mijn carrière gaat door. Mijn bedieningen, die moet ik weten in every stage what that is. Samuel is begonnen als kleine jongen, priester, en hij ends up als een profeet. Met zijn priesterlijke gaven, met alles dat hij geleerd heeft in de tempel, he talks met overheden. En hij is beschikbaar voor zijn heel volk. David ook. En al de anderen. Dus carrière en bediening moeten we een beetje meer naar elkaar brengen. We kunnen nog veel meer zeggen, want toen zijn de ete. Maar ik ga het hierbij laten. Dominee Dokman, keer op keer weer, vandaag weer, pittig. Je twijfelde als het pittig zou zijn. Het is best pittig geweest. Ja. Thank you so much. Ik hou van hoe u dat hebt ingekaderd. We zijn reeds bezig met onze carrière en bedieningen. Ook u daar thuis als jeugdige. Het heeft niet alleen te maken met wanneer je je eerste salaris krijgt. Je bent reeds bezig als kind, als jongvolwassene, als vader, moeder, noem maar op. En we moeten dat excellent doen. Ik hou van ook de woorden, de kernwoorden die zijn gebruikt door onze professional vandaag. Balans, evaluatie. Zorg ervoor dat je dezelfde persoon bent in alle facetten van je leven. En ik weet zeker voor mij dat ik ook meer balans moet brengen in mijn leven. Ik hou van deze discussie vandaag. En de insteken van onze professional, de dominee, jullie ook. Dames en heren daar thuis, jongeren in het bijzonder. Dit is
Kinky Praxerie. We weten dat we uw denken hebben veranderd of hebben upgegrade naar een hoger niveau. Kinky Praxerie in verband met de Bible Month van het Surinaams Bijbelgenootschap. Tune in next week, want we komen weer met een pittige aflevering. Dit was een productie van het Surinaams Bijbelgenootschap. Kinky Praxerie.